Rob van Daal, drukke tijden, want er komen twee bijzondere concerten aan. Ja, twee bijzondere concerten op 11 mei en op 12 mei. Gaat zich afspelen in het plaatsje Etten-Leur. Prachtige locatie en het krijgt de titel mee Moederdagconcert. Dus of ik daar zo vernieuwd in ben, dat weet ik niet. Maar ik heb een aantal geweldige collega's uitgenodigd. Maar waar het vooral om zal draaien die avond is buiten de zang natuurlijk ook om de show elementen daarin. En die zijn weer van dusdanige kwaliteit dat iedereen weer met de mond open een heerlijke avond kan beleven. En was er nou niet mooier als je vrouw, dochter, kleindochter, jokke mijnschelen, oma een kaartje te geven voor het Moederdagconcert. Heerlijk, ik kijk er naar uit. 11 en 12 mei in Etten-Leur. Kijk op de website www.robvandaal.nl. Dan kom je al die onzin allemaal tegen. Maar wordt het ook een extra gevoelige, romantische, bijzondere avond? Ja, mijn kennende, al die ingrediënten die je net opnoemt. Ja, nee, daarom juist. Dat krijg ik nog niet helemaal bij elkaar. Jawel, maar die zullen zeker aanwezig zijn. Nee, daar gaan we buitengewoon ons best voor doen. Ja. En hoe is het met de muziek? Nieuwe plaat is net uit. Super nieuwe plaat. De spel is uit. Loopt lekker. Echt weer een Rob van Daal plaat. Wat ik hoor van de mensen om me heen. En daar hebben we even naar moeten zoeken. En nou, dat is gelukt. Dus op de hitlijst in. En lekker veel optreden. En proberen de mensen te vermaken. Ik heb er weer een aantal nummers opgenomen. En die sparen we een beetje op. Om dan een beetje het eind van het jaar pas, hoor, na de zomer, een nieuw album weer op de markt te zetten. Ja, je bent altijd met muziek bezig, dus, maar ik moet wel heel veel optreden en ik concentreer me nu echt op die Moederdagconcerten, 11 en 12 mei.